Een stoet van zo'n 30 bussen, auto's en ambulances mocht u als eerste een stuk door de hek rijden. Het is wel mooi, zo'n helemaal lege weg nog met prachtige gloednieuwe borden. En je ziet gewoon dat het allemaal spik en span is en hagelnieuw. Maar ik zei, ik ga vanavond in eigen auto nog wel even een extra rondje doen om het ook zelf even te ervaren. Meer dan 15 jaar is er praat om het verkeer in en om Ljouwert beter te regelen. En ervoor te zorgen dat er minder opstoppings ontstaan. Ja, het wie absoluut een kniepenpunt. Het wie gewoon een stukje van de provinciale Frieske infrastructuur waar het gewoon net aan het opschitten weer. In 2009 wienen ze eruit en is het ontwerp ondertekenen. In december 2011 ging de schepper de groen in. Er is wel zandje hier over de heek praten. Er is wel 4 ombouwd en nou is hij 4. Hoe viel dat? Hartstikke goed, want het is heel mooi hoe Rijkswettersteert, de gemeente, de provincie, Maisgentreien dit oppakt. Hè. En hoe de bevolking van Friesland en Lauwert ik zoveel geduld hand heeft maar us onder het bouwen. En voor die bewoners zal het in het begin wel even wennen wezen. Er verhoort een soort door de hek. Het betekent vooral dat je straks op een heel mooie manier om de stad heen kunt. Als je er niet hoeft te zijn. En als je er wel wilt zijn, dan kun je een aantal keuzes maken om de stad in te gaan. Kun je ook de haak nemen en via de westkant de stad ingaan of via de Christellikkant. En dat betekent dat het verkeer zich ook wat beter verdeelt. Dus de afgelopen weken was er heel veel opstopping hier voor Werpsterhoek. En ook veel begrip van mensen gehoord. Gelukkig omdat ze wisten dat er hard gewerkt werd. Maar we hopen dat dat nu in ieder geval wel opgelost is. Omdat het verkeer zich daar beter gaat verdelen. Heren Blokken, u kunt gaan rijden. Noot de Nijendiek goedkaart is door de Pomeranten, maar is stadig gewoon de gewone automobilisten ook door de hek rijden.